Kom maar binnen met uw knecht. Hallo. Hallo. Nou, wacht, ik ga meteen voor jou zingen. Oh god, ga je zingen? Ik was op zoek naar de liefde, op zoek naar het geluk. We hadden het gevonden, maar de liefde ging plots stuk. Verdriet hoort bij het leven, dat zal altijd wel zo zijn. Je moet altijd blijven hopen, want de liefde is zo fijn. Altijd blijven hopen, want eens zal ze er zijn. Nou, dit mag gedanst worden. Ja, dan gaan we dansen. Ik was opeens verliefd op jou. Nee, ik kan je niet vergeten. Ik heb nooit dansles gehad. Niet. Ik zei ook, schat, ik wacht op jou. We vrijden, jij ging heen. Nou, welkom. Nou, dat was een binnenkomer, zeg. Dat vond je leuk? Jazeker, leuk, ja. Okay. Zo. Leuk. Zet hem even uit. Nou, wat is je naam nou? Frank Hoek. Frank Hoek? Nee, Frank Hoek. Frank Hoek, oké. Okay. Ja. Nou, aangenaam Frank. Ik ben Antoinette. Antoinette? Ja. Dat is ook toevallig. Ja. Zo heet mijn ex-vrouw. Oh, nee! Echt waar? Ja. Nou ja, kun je in ieder geval niet voor praten. Ik heb jou meegenomen. Bossenbollen! Bossenbollen. Serieus, leuk, ja. Lekker. Dankjewel. Maar ik hoef ze niet alle vier, en, hè? Nee, maar ja, ik weet niet hoe... Neem ik er wel drie, dus goed. Alsjeblieft. Hé, dankjewel. Altijd goed, hè? Leuk, ja. Dankjewel. Ja, ik had voor jou ook een pakketje. Het zijn eigenlijk dingetjes die bij mij passen. Dus dit is iets, ja, dit is van de lokale supermarkt en... De café, de kroeg waar ik ook gewerkt heb en waar ik al vaker kom. Wat chocola, wat bij mij past. Iets van Italië, wat borrelen. Ik borrel graag. Ik ga allemaal opeten hier. Dus ja, wat je wil. Ik lust het allemaal in ieder geval, ja. Okay. Super, dankjewel. Maar dan moet je bloemetjes eerst even in je baasje. Ja, moeten we wel even een vaasje zoeken. Hierboven staat er al eentje, denk ik. Of niet? Zullen die waterdicht zijn hier? Ja. Nou, dat is wel even binnenkomen, zeg. Moeten we wel even... Ja, ik denk, ja... Waar kom je vandaan? Uit Den Bosch? Den Bosch, ja. Oeteldonk, de hoofdstad van carnaval. Oeteldonk? Oeteldonk, ja. Je kunt ook carnaval vieren daar, ik heb mijn jas ook meegenomen. Je bent een carnavalist. Ja. Nou ja, ik ben ook een carnavalist, dus dat komt wel goed uit. Hou je van carnaval? Jazeker. Oh. Ik ben wel een feestbeest, ja. Ja? Ja. Zal ik de bossenbollen in de... Of heb je al zin in een bossenbol? Zeker. Ja? Een kopje thee of zo, lekker. Ja, dan gaan we daar zetten, hè. Alcohol zal er nog wel niet zijn, hè? Gaan we daar zetten. Ja, ik drink geen alcohol. Je drinkt geen alcohol? Nee, geen alcohol. Nee, serieus? Nee. Oh ja, we hadden een Bob. Dat ik is ben ook er 3 jaar geleden mee gestopt ongeveer. Oké. Okay. Ja. En ik had bloeddrukmedicijnen. En daardoor ben ik er nou misschien wel van af, want ik heb ze nou niet meer. Geen bloeddruk meer, hoge bloeddruk meer? Nee. Oh. Dat ziet er keurig uit zo. Mooi. Nou, leuk. Mooi man, hè? Leuk. Waar zou ik hem neerzetten? Hier? Waar jij leuk vindt, joh. Ja, oké. Okay. Dus. Oké. Okay. Zo. Oh, tegen je zetten, hè? Hoe oud ben je? De 63. Ik zit soms zelf in de war. 63, oké. Okay. 55. Oké. Okay. Ja. Dus je hebt een jonge griet. Ja, jonge griet. Is goed voor je bloeddruk. Ja. Ik weet niet of die er aan kan. Ja. Lekker die bossenbollen, maar dat eten dat is echt een krimel altijd. Je mag gewoon met de hand eten, hè? Dat hoeft helemaal niet met een vork. Kijk, je pakt hem zo. Ja. Hup, en dan doe je dat. Oké. Okay. En dan, hup. Heb je hem al op? Ja. Heb je hem ook geproefd? Ja. Wim Daniels, die schrijver, ken je die? Ja, die, nou, die had een paar jaar geleden, 5 jaar geleden een liedje had hij geschreven op Omroep Brabant. En vroeg hij of iemand het wilde opnemen. En dat heb ik gedaan en toen werd uitgekozen mijn liedje. Dus hij vroeg mensen op tv wie het ben, en vond hij mijn opname het leukste. Toen ben ik best wel veel op televisie geweest bij Omroep Brabant. Oké. Okay. Ken je zingen? Nee. Jawel, volgens mij wel. Ik kan wel. Ja, iedereen kan zingen, maar, maar het zuiver is als een tweede. Ja, dat klopt. Dat klopt, ja. En wat voelde het toen ik begon te zingen? Ik dacht, oh jee, wat krijgen we nu? Echt Ja, ik ben altijd wel verrassend, ja. Ja, maar dat was ook de bedoeling. Nou, ik heb hem bijna meestal. Ja. Ja, ik ben echt een douwer, hè. Hupsakee, een ding. 3 happen is hij weg. Ja. Ik heb er laatst 5 op achter elkaar. Maar je zou jullie. Oh nee. Ja. Nou, dat is wel gezellig, toch? Ja, zeker. Nou, dat bedoel ik. Was ik ook bang voor. Ik denk, ja, ik krijg het tegenover me, hè. Ja, ik zeg ook, als je dan een man hebt waar je continu aan moet trekken, daar word je ook heel moe van, ja. Hè.
Ja, maar je moet eerder tegenhouden, hoor, als je het niet uitkijkt. Dat heb ik al in de gaten, ja. Tell you about the stars in the sky. Hé, hey, we gaan eens even een briefje trekken. Vind je niet eng? Eng? Als ik geen antwoord wil geven, geef ik geen antwoord. Begin maar. Oeh, leuk. Dit is wel leuk, hè? Dit is leuk. Wat is de meest uitdagende eigenschap die je zoekt in een partner? Ik denk dat ik mij een beetje aan kan. Dat vind ik wel een uitdaging voor man. Denk jij dat ik jou aan kan? Ja, dat is het. Ja, wat voel je? Ik voel nu nog niks. Ik bedoel, ik weet dat jij wel iemand bent die heel snel gaat. Ik ga niet zo snel. Nee, maar dat is ook, nee. Dat rem je mij weer af. Ja. Dat is toch goed, toch? Ja, precies. Dat is ook goed. Ja. Nou, vertel. Wat nog meer? Wat bedoel je? Wat wil je weten? Wil je iets over mij weten? Ja, wat zijn je verwachtingen voor de toekomst? Ik zoek wel eigenlijk een man die ook wel lekker kan genieten van het leven. Ik heb geen kinderen, dat is wel een groot pluspunt, hè, denk ik dan. Ja, dat is zonder meer waar. Ja, je bent eigenlijk vrij om te gaan waar je wil. Maar ik ben ook wel een reiziger. Ik zou ook nog heel graag willen reizen, heel veel. Ik heb nog een camper. Ja, een camper? Ja, heb je toch helemaal geen tijd voor, joh? Ga je daarmee reizen dan? Ja, die heb ik al 2 jaar. Ik denk, nou, als er nou een vrouw op mijn pad komt, kunnen we een keer weg. Maar dat is er niet gebeurd. Ja, maar met een camper moet je toch wel een aantal weken weggaan? Ja. Als jij met je optreden zit, dan kun je toch helemaal niet combineren? Of hoe zie je dat dan? Ja, dat is moeilijker te combineren. Ja. Als je opdracht hebt staan. Ik ben blij dat jij kookt. Anders hadden we gewoon denk ik een gebakken ei gehad. Gewoon een gebakken ei? Kook jij zo voor jezelf nooit? Ik heb een vriend, die doet alles voor mij koken. Die geef ik af en toe wat geld. En dan, dan doet hij voor mij van die bakjes maken. En dan doet hij heerlijk. En dat doe ik in de vriezer. Je bent echt verwend, hè, jongen? Ja, ik ben een verwend iemand. Wow. En dan doet hij, dan zet ik dat de volgende dag. Nou, ook staat de nasi bijvoorbeeld klaar. Nou, die is helemaal lekker gemaakt en gekookt. En dan, dan zet ik die in de magnetron. En dan heb ik super lekker eten. Heel gezond, vers bereid. Dat lacht. Ja. Ja. In het social leven van Antoinette neemt de carnaval een belangrijke plek in. Maar de looks die zij bedenkt zijn bedoeld voor een feestje en niet alleen voor de foto. Dus, ik mag alles doen wat je wil met Sneek? Ik mag alles doen wat ik wil. Ik geef mij helemaal over. Ik kan een liedje bij zingen, ik kan erbij neuren, ik kan erbij fluiten. Ik kan zoenen, kan ik ook tijdens het sminken. Ja, dan sminken, niet dan zoenen. Dat is leuk hoor. Dat is leuk. Ik ben gek op zoenen. Ik doe je bril af. Oh. Nou. Voel dan wat? Nee, ik voel nog niks. Ik voel nog niks? Ik voel nog niks. Ik heb er een liedje over gemaakt. Houd toch je bek, man. Oh, ik moet even wachten tot het droog is. Oké. Okay. Blaas, maar dat vind ik ook fijn. Ja. Als jij blaast, dan hebben we al een soort contact. Is dat droog? Bijna. Ik denk dat het wel iets wordt. Niks is het al, dus iets wordt het altijd. Wat heb jij een bekend gezicht? Waar ken ik u van? Waar heb jij een bekend gezicht? Waar heb jij een bekend gezicht? Ken ik Shut up. We kunnen toch een liedje eruit waar gesminkt ja, zeker. Dat is zo wat carnavalsmuziek. Ik droom elke nacht alleen van jou. Nee, je laat me niet los. Droom elke nacht dat je van me houdt. Nee, je laat me niet los. Even een fotootje, Frank. Ik had het niet verwacht. Dat ik zo leuk eruit heb. Ja. You know how it goes. Limburg style. Nou, dat was hij. Ja, heel tof. De liefde is vrij.